Goeiedag iedereen, hier nog een korte vlog betreffende het openbaar vervoer. Er zijn toch wel enkele oplossingen die mogelijk zijn met veranderingen. Kijk, ik ga het nog even hebben met de verbinding Zeeuws-Vlaanderen met België-Vlaanderen hier. Maar eerst en vooral, ja, je hoort veel mensen die klagen dat er veel minder lijnbussen zijn, dat er dus verbindingen verdwenen zijn. Dat is ook bij ons zo hier in Hulst. Ik ga nog even kort tonen hoe dat het vroeger was. Zo, hier even het uurrooster die geldig was tot 6 januari van dit jaar. 15 bussen per dag, van maandag tot vrijdag, ook op schoolvakanties. En op zaterdag 12 bussen en zelfs op zondag en feestdagen 6 bussen. Dus rechtstreeks van Hulst naar het station van Sint-Niklaas. Dus natuurlijk ook dan de verbinding in de locaties die ertussen liggen in Vlaanderen. Zoals ja, de Klinge, de locatie daar van Sint-Gilles-Waas. Dus dat is veranderd naar... Dus veranderd naar 1 bus om 7:05. Dus van 15 bussen naar 1 bus. Lijn 433. En dan op schoolvakanties iets later, dus normaal is 7:05, is het dan 7:27. En daar blijft het bij. Dus hoe zit het in de praktijk? Dus hier Hulst, dus het Hulste busstation, dus vroeger die rechtstreekse verbinding naar Sint-Niklaas, dus enkel nu om 7 uur in de week. In het weekend is er zelf geen rechtstreekse verbinding. Dus dan moet je via reservatie werken voor andere uren, maar die reservatie is maar tot de grens. Dus je moet een lijnbusje reserveren via Hoppin tot het grenspunt De Klinge, maar dan hier moet je overstappen op een andere bus, eenmaal per uur. Is dat vaak lijn 21 naar Sint-Niklaas. Ja, er kunnen misschien ook wel 2 per uur zijn, maar bon, het is niet zo evident, iemand die dat alle dagen moet doen. Je moet ook nog terug naar huis, en dan denk ik ook aan de winter die zal aankomen, dus er is geen rechtstreekse verbinding niet meer. Bon, om het nu terug te hebben dus over Zeeuws-Vlaanderen, de andere kant West-Zeeuws-Vlaanderen. Dus de verbinding Breskens-Oosburg-Sluis met het station van Brugge. Zo, ik heb hier de verbinding duidelijk in beeld. Dat is ook maar een bus per uur. Maar bon, er is verbinding 7 op 7. Dat wordt bediend door de lijnbus. Vanuit Brugge tot Breskens. En ook de connectionbus. Er zijn 2 bussen, oftewel is het de lijn een keer die afkomt, oftewel is het de connectionbus. Maar bon, er is voortdurend verbinding, 7 op 7. Je hoeft geen reservatie te voorzien via Hoppin. Dus je kan nog altijd wel vlot, al is maar 1 per uur, 1 bus per uur, toch wel naar het station van Brugge en ook de andere kant, ja, Sluis, Oosburg en ook omringende dorpen hier. En daar zit net het probleem, dus West-Zeeuws-Vlaanderen heeft dus wel die rechtstreekse verbinding. En nu wel belangrijk, hier in Oost-Zeeuws-Vlaanderen is er natuurlijk ook wel nog een verbinding, maar die loopt enkel tot Hulst busstation. Ik zal dat ook nog even in beeld tonen. Zo, dat is een verbinding 1 bus per uur, dus van Connection, vertrekt Terneuzen busstation via de dorpen, dan ook hier, ja, Vogelwaarde, Kloosterzande, terminus Hulst busstation. Je hebt dan ook de bus 20 via Axel, dat is 2 keer per uur, maar ook terminus Hulst busstation. Dus hier zit je met het grote probleem, je hebt geen rechtstreekse verbinding met Vlaanderen. Dus in principe, wat zou men kunnen veranderen? Dat die lijn 10 dus gewoon doorrijdt tot het station van Sint-Niklaas. Eenmaal per uur is toch beter dan niets. En dan hebben de mensen ook bediening, dus natuurlijk hier in Vlaanderen, en ook de mensen dus die terug moeten, kunnen dan ook altijd via de regeling eenmaal per uur rechtstreeks terug naar huis en moeten niet meer werken met 1 bus
een reservatie. Dan terug hier naar dat Huls busstation. Is bijzonder vervelend, want dus ook hier, als je dus terugkomt van Sint-Niklaas met de lijn 21, dan de reservatie van het klein busje Hopin, moet je vervolgens aan Huls busstation ook nog wachten op die bus 1 maal per uur. Dus het gebeurt wel dat je meer dan 2 uur onderweg bent, gewoon om hier tot je bestemming te komen. Omdat je in principe dus lijn 21 dan overstap op Hopin, dan Hulst busstation nog een overstap, dus je zit al met 2 verschillende overstappen. Dat is bijzonder lastig, moeilijk. Dus er zouden toch kunnen aanpassingen komen dat Connection doorrijdt naar Sint-Niklaas. Die lijn bestaat van vroeger van de lijnbus natuurlijk, dus het is een bestaande route. Of eventueel dat de lijn terug zijn verbinding voorziet, rechtstreeks met Hulst. Want het is toch niet normaal dat je toch aan de andere kant hier van Zeeland een verbinding krijgt 7/7 en in Oost-Zeeuws-Vlaanderen dat je gewoonweg niets krijgt. Want dat is toch wel letterlijk zo. Hier word je volledig geïsoleerd, er is geen deftige verbinding en dat moet er echt veranderen. Connection, dat zou een oplossing zijn. Je stapt hier in de bus en je kan gewoon doorreizen naar Sint-Niklaas. Een nuttige lijn.